Het watskip wie duidelijk op de zeediek bij Holwert. Liet het gas onder de Waadzee zitten. De protestbijeenkomst wie organiseren door de Waardvereniging en Milieudefensie en luts goed 400 mensen. Van oud en jong. Erg belangrijk, want anders verdwijnen de wadden en dat willen we natuurlijk niet. Ook voor de vogels niet. Dat is specifiek voor de kanoet, hè? Ja, zeker. Wat rekkert hij in die kanoet? De kanoet is gewoon een heel bijzondere vogel en die komt steeds minder voor. Dus het liefst zouden we natuurlijk willen dat de vogels allemaal blijven en het waddengebied natuurlijk ook. Het protest draait om het gasveld bij Ternat. De NAM wilde graag gas winnen, maar er is een soort verzet. Van wetenschappers aan het oorheen, net in je vindt het een goed plan. Maar een definitief nee van het kabinet ligt op een wachtje. Dat is heel pijnlijk en het is eigenlijk onacceptabel. Maar tegelijkertijd zien we wel dat de druk steeds hoger wordt. Er staan hier al zoveel mensen die uit het hele land zijn gekomen, die naar deze toch wel een beetje een uithoek van Nederland willen komen om hun signaal af te geven. En dat geeft wel heel veel hoop. Zij is het dan ik van Oetsjoegen dat er nooit het watskip van... Geen gas. Duidelijk. Duidelijk. Gewoon stoppen. Gewoon stoppen inderdaad. Eindelijk slusteren we het. Niet alleen in Den Haag bij de politiek, maar ook bij bedrijven zoals Shell. Ze kunnen eigenlijk niet meer om ons heen. Eerst de rechtszaak en vervolgens zoveel mensen die zich blijven uitspreken en elke keer terug willen komen. Ja, dan kun je de boodschap niet langer negeren. Ik snap dat er nog geen besluit is genomen, omdat er dus allerlei regels en procedures door het kabinet gevolgd moeten worden. Wat ik niet snap is dat NAM en Shell niet eigenlijk hun knopen nu tellen. En denken, waarom moeten we wachten op het kabinet om ons rood licht te geven, terwijl we zelf ook wel doorhebben dat we hier beter mee kunnen stoppen. Dat hoop ik. Dat besef na vandaag bij NAM en Shell heel duidelijk aangekomen is. Het watskip van de 400 actievierders is in alle gevallen duidelijk. Ja, de boodschap is, mensen riepen het ook gewoon, hou het in de grond. Simpeler kan het niet. Na de manifestatie roende de groep naar de standbeelden wacht je op heeg wetter. Daar waard een morgen van zonzekken omheen geplaatst om het waard symbolisch te beschermen tegen de gaswinning.